Let me take you down, 'cause I'm going to Strawberry Field. Ja, dit is een Epiphone Casino uit 1964. En het is niet een reissue zoals dat heet, maar het is echt uit die tijd. Je ruikt het ook. Je ruikt echt een beetje naar mottenballen. Die kent men vooral van de Beatles op het dak van Let It Be. Daar speelde Lennon, want Lennon speelt vaak op een casino. Maar hij had alle verf eraf gehaald. Op een gegeven moment was dat hip en heeft hij uit een soort puurheid, denk ik. Ziet hij er blank uit en dan speelt Lennon dus I Got A Feeling of zo. Ongeveer net zo vals als dat het hier nu klinkt. Had hij een dikke bontjas aan. Hij zal ook wel kauwgom in zijn mond gehad hebben. En straks ga ik er dan proberen de lick op te spelen van het einde van Strawberry Fields Forever. En dan, na deze lick komt dan de fameuze woorden. Cranberry sauce, oftewel I buried Paul.